Meeting ve. Mission ve. Misje Peking niet kernen, er is duw hamiddel wie bruing die Libby Morris is Balagrana. Meeting starten Libby. Start. Ga er ook gegaan. Nu kan ik me een tv en gedend. Als je een Balagrana. Had je er vast Balagrana en kent u aan jullie. Right. Kwiete was het dag jaar. Wat kooi ken ze dagje van me weer, smaar. Agus man kan danken zien praat me weer. Me 4 uur maar het. Agus me hier. All right. Roosje de bruing Galix de. Je Galix. Was een tuin op een kalix de. Aha. Gerobeerd door de ietsje. Nach rood. Stel je zin, je met tussen beerde jontige golden school. Wel, we maken 3 pleinen naar China naar mij. We maken ze school, maar we missen. Ik maak het een school, zo vaak op beurt echt, kalix hier, maar ik het een school. Ach, maar ik mis het een school, 3 pleinen is het jij. Maar karakel beerden aan, van mij toekel. We maken het, is een jachtje, die bekend beerden. Ze net naar de huis, niet. Zo vaak op beerde ik is een beetje. Haro iets. Sabi ik dat teacher na small. Heb ik Galix teacher. Haro. Vik een gewoon hele Karin Reuter rond in de week, veel een jacht ik. Ja, je Galix bruin ze goede thee, ik kan hem zien. 4 jaar een week beerden. Rogalig er bruin ze school. Vier gewoon. Maar we zingen merk ik hem kloeg. Ze kwam een Galix, we zingen kloeg. Brengen een Galix, is het. Ben wat ze niet thuis op, maar wat ze niet zo ik. Als je niet kun je met de school aan je, wel harogalig ik hoe doen je ze glazen aan je weeg ik ne bali wat keer bali als me ach daar gaan leren harogalig achter. Als je dit de bank is je. Maar Galix goed je smoot en gewoon de Balagrana. Wel. Kan dat je een school? Balagrana. Ook wel natuurlijk is wat dat de koosjacht met daar. Wat vaat teacher. Je jira in chamber agus in teacher agus in de schach klassiekens in chamber. Tje, hoe het in je kolen in een chamber. Maar het is nu dat de raas een job avec de teachers in chamber. Zeg ze school aan hier goed zeg. Ik toert lezen de schach klassieken. Agus koruar heb ik echt hun na pair. Ze hele klas. Ja, dan een klas in de midden, klas dus een klas is mooi, keer heb ik ze glas, hè, ze hebben. Als je wil zien, kan kolen, wat desk doen uit. Zo toch al desk, we brengen 100 miljoen in de vat, dat is de desk. We kleden de desk hier. We hebben misschien goed ja. Een klas aan je klas is mooi, van schach hier niet een keer palis. klas mooi was je. She klas mooi was je. Ach, niet daar wacht tot je hun na pair na koruar je uit drie. Wel keer was een klas samen, ze gaat er een school. Gosh. Vaak is in de school, als ik kan opereren, ik daar. Wel meer kun je daar ik opele ik reneren. Wat die gaan. Mijma, Daisy, agus Lily. Oh, no, Ik boor, daag, dom, agus wat je hele wijk haar klas, zo je klas. Ach, wat er leer vaat. Nachro. Wat er En leer. een kleedstils. Kleidstils, ja. Wat goed koud. Dan waren ook, maar wat nopper het vaat er geen linnig. Hoe er het. Droog, ik is er rood, hoe er het. Een steer aan de jeverk, bier aan de baas jeverk. Ik kon je met via 1950s, toeschak naar 1960s, maar door maar tractor. Ik kon je met een via kopelisch koetja. We mogen ook, maar we linnig vaat. Hoe het dingen mee gekopers te parken. Hoe het dingen mee weer, danken. Agus, Margus, me hier, vader Margus, met wat de bloemen, weg Margus, me hier, wat boerduwen aan. Je misschien je voors in de bloemen, met je gezien zo'n schoolsweetje. Zeker. Agus er is fisker. Oh, is. Wat daar, ik kreeg het boze waar. Dus ik maar de bloemen nu, teuf, is me weer de wielen, tot de Jezus is het.
Ach, ik speel maar de zing. Vaak nu hoe je wat bloentje van kramli. De kool heb ik het door parapanje. Zit ja. Zo van dun zingen had ik helemaal weer bloed. Wel, ik heb het geen naar kool meer te gaan. Me weer naar maar zing.